Er is pijn. Et il y a quelle forme belle. Er komt alle vormen. Oh, et quoi il y a forme bandote. Er kan ook in dromen aankomen. Et quoi il y a forme malade. Er kan in een ziekte aankomen. Et quoi il y a forme blocage. Er kan in blokkages Et quoi il y a komen. forme problème. Er kan in een vorm van probleem Sur esprit komen. de mort c'est bien la vie à mout. Als de geest in je lichaam Il y a komt, un moutou moutou ça qui n'est bien. dan ziet die persoon was goed. Mais à qui comme il dit mbika. Maar nu opeens hij maakt Mais ziek bon, dood. mais tout mais pas l'année mi boni. Je vraagt je af waarom. Et ça y était. Het was niet hem. Et ça esprit me va les quatre d'ailleurs. Er was een geest die in zijn On lichaam m'a bien was. esprit de mort. Die werd noemen geest van de Les et dood. même na kufa. Die heeft hem gebracht naar de dood. Ce qui esprit de mort va la vie à mout. Als een geest van dood in het lichaam van Et iemand quoi is, il y a un accident. dan kan het aankomen. Mon accident. Dat is een geest van Donc, ongeluk. toi, mon accident, Als er ongeluk is, ça veut dire que dat donc, et betekent ça, l'esprit de mort, ils sont là, er is een geest die je donc, afvoert. ils sont la forme accident. Er komt in de vorm van accident. Il y a un peu de connaissance sur ton monde. Dan alles over zien, Faut la prendre. moet je oppassen. Et le connaissance, c'est quoi en esprit. Alles dat geestelijk aankomt. Et il manque toujours en esprit. En komt ook uit geestelijk. Ce qui est côté en esprit, Als het geestelijk in je la komt, vie à mout. in het leven van de Et persoon, manifeste caca dans les signes. dan komt er maar uit aan signalen. Et puis ma camounion ça veut salam. Voordat iets gebeurt, Nous avons prévenir. zegt God altijd iets. Mais tellement tous à la discernement. Maar omdat we niet al klaar zijn, Yo tout le monde qui ma camounion salam. dan zullen dingen gebeuren. Maman moi l'autre note. Er was een moeder die iets rookte. Ndaku nezi. Haar huis was verbrand. Mais ce matin que pour nani ndaku nezi. Maar ze begrijpt niet waarom haar huis Tant verbrand la was. mouki boye. Toen ze wakker was, Abi et chance. was ze ook. Et c'est qui note. Gelukkig was het een droom. Pour ceux qui réalité. Want als het echt was, Ndi vonda ko isikeli. want haar huis is verbrand, Et moi ça passe. dat problemen zijn. Mais nzoka nzamba avertir ye. Maar God had haar laten zien. Donc ku faisons kota na ndaku na Als yo. de dood komt in je huis Siko yo ndongo moni yango. en jij ziet het, Telema bondela. sta op en bid. Baby to ba langage mo boy. Blijf praten in taal. Nous c'est ça révélé Alles is. et ça la condamné. Est-ce que ça solo? Amen. Amen. To ba mi bana nzambe. Ze gaat ver. Okola mkobi est sans effet. Je kan wakker worden en Je zeggen suis naar dans le Jezus. sens. En daar blijft het ook. Mais Maar réalité ça. de realiteit is er. Bibi nous c'est ça révélé et ça condamné. De Bijbel zegt alles wat het Mais nena is folo vast. place wala. Ik wil iets openmaken. Na plus exemple moko. Ik geef je een voorbeeld. Ceux qui mutasa malade. Als iemand ziek is, Siko à quel hôpital? dan gaat hij naar de dokter. Siko na hôpital, De dokter, to ba moni malade. als ze de ziekte zien, Na plus exemple. ik geef een voorbeeld. Ozomona bien te. Je kan het goed zien. Auquel hôpital? Je gaat naar de dokter. Babi que non. Santé na yo. Je zegt je C'est ça gezondheid malaria. Tu penses que ça? is malaria. Est-ce que malaria est condamné? Is malaria dan vast? Cela veut dire, Betekent donc, pour malaria, voor malaria et comme condamné, of vast faut que ça aille. moet iemand Or, révélation. Ma bombe ami. de openbaring Et ça, il y a un zambe. is een God. Ce qui nous a révélé, yo. Als God het laat zien, Ce que le problème, c'est ça, un zambe. de problemen zijn niet van God. Est-ce que tu veux révélation est un monde dans zambe. De openbaring is van God. Ce qui nous a l'action de bombe ami moko. Als God jou iets laat zien, Ce que ça joue problème en zambe. dan is het niet zijn probleem. Ce que ça problème là, yo motoji révélation. Dat is jouw probleem wat je hebt Mais gezien. on va ko gérer yango. Nou moet je proberen te verstoppen. Maman na lali. De moeder slaapt. Alors tu notes ndako esiki. Ze droomt, de huis is Biloko verbrand. no sesiki. Alles is verbrand. Tango ala muki. Als ze wakker Abi wordt, chance. dan zijn ze Ezaki gelukkig. ndoto. Als het een droom. So yeki réalité. Als het realiteit was, Ningi ndako esikaki. de huis is Na biloko verbrand. na sala ngo. En de sfeer die ik Ego za heb, pasi pola nga. zou het moeilijk zijn Bon voor na me. ko sa sula mo mususu te. Omdat ik er anders Na ko so geld. biloko. On zamba pesi message. Maar God heeft jou een bericht gestuurd. Siko fallait aluka ba interpréter ndoto wana. Ze moest iemand zoeken om Siko message on a loti. de droom Et te Lincoln vertellen. manini. Wat betekent het? Yetanga la muki. Toen zij wakker Ah moi werd, oui. dat ze Ndako eza bien. de huis is goed.
naziki te Ik ben niet biloko verbrand. eziki te Niks abenga verbrand. ngo chance Ik heb ik noem het geluk. nzoka nzambe apesi message Maar God stuurde een elingo baki bericht. keba Dat betekent pas kufa op. ekomi na ndako De dood is in je huis. soko otelemi obondeli te Als je niet staat en bidt, kufa osala nini dan zal de dood inkomen. fale aluka bainterprete ndoto wana Ze moest iemand zoeken om haar droom te onzambe vertalen. alobaka balangage ebele Want God spraat in veel kande talen. mofandi ya nzambe akolobelaka Gewoon hoe je zit, kon gewoon met je kande praten. naotaloka nzambe akolobelanga Gewoon je aankijkt, kon gewoon met je praten. nzambe alobaka baforme ebele God praat met heel veel soko vormen. folingo oyi balangage ya nzambe Je moet die langage. nzambe azobaki na vi na yo nzambe azobaki na vi na nga God praat over jouw leven, hij hoort op wat mijn nzambe leven. apesi attention God stuurt een op akebisi ye die van donc liwu eza na porte na yo de dood is voor je deur. so odomine yango te Als je niet oppast, edomine yo dan komt hij in je leven. ole ameka aluka basali na nzambe Of ze moest proberen om een vertaling te oyo zoeken baza na grâce ya kointerprete bandoto die jou kan helpen. ya betika lesoba motu mobo Dat zei gewoon tegen iemand. papi tezosaka kianga oyebi ndoto naloti ya ndoto yango mpona kamoko nalali na to ndako eziki me nalomingi ndako eziki te Ja, ze zei goed tegen iemand van sikoyo Kianga. kianga Maar mpe hij is kointerprete zoekend. ndoto te Kianga die kan de droom niet vertalen. azalonga ndoto Zo, het is gewoon een droom. nzoka ndoto alekaki message Maar die droom was een bericht. elingo lobaki non Dat kufa betekent, etelemi na ndako de dood staat voor je deur. anéglige ndoto Ze negeert de droom. mikolo eleki De dagen gaan na. akufi Ze is dood. sikoyo ndeko wana bi mais ayebisanga ndoto moko boye De broeder zegt van, sikoyo wat? basala Zijn we nzambe droom? alaki kuna place wana Dat was moko bi non teruggekomen. Zeggen nzambe nee. areversaki ye God had al een bericht ndenge gestuurd. ndako ezikaki Hoe de huis is eza verbrand, message nzambe azobisa ye is het bericht die God heeft lokufa gestuurd. ekotaki na ndako na ye De dood is in sikoyo je huis. fale ye atelema Zij moest staan abondela nzambe om te bidden voor nzambe God. asala nini Zoals God ons al weghalen. mpe bitala kufa so eza liboso na yo Als de dood voor je huis oza na is, kapasité ya olongola yango dan heb je de kracht om het weg te Doe je mee, halen. Amen. je vous dis la vérité Ik zeg je de waarheid. yo etanke mwana na nzambe Jij als een kind van God, oza na kapasité je hebt de kracht ya kolongola kufa liboso na yo om de dood voor je weg te halen. oza na kapasité Je hebt de ya kracht kolongola kufa liboso ya ndeko aza pene na yo om de dood weg te to na halen. bana na yo to na mobali mpe to na Voor mwasi je na yo kind, voor je man of vrouw. amen Amen. ebi ntango moto nzambe ata dimanche passé Toen evangelist Sylvain ging bidden, ebi nazongi na makambo namonaka die ging terug bakuleleka naar wat ik 5 ans passé zie. nalali Ik sliep. nzambe ebisinga bo God zei tegen mij, kala tozokufa stond tegen je dood. nalamuki Ik werd wakker. naza na ndoto Ik was in dromen. kala te na okufa Ik ga zo meteen dood. nabandi kokota baretraite Ik begon met naokota baretraite begon te presque bidden en ezalaki 2 bidden. mois baprière Ik deed 2 maanden aan het bidden. natelemeli esprit de mort Ik stond op Bon. voor de dood. nzambe arevele nga eloko eza kobomama Want God liet mij iets zien dat sikoyo verteld. nga nayebi yango Maar ik wist sikoyo het. eza so problème ya nzambe te Het is niet een probleem van ekomi God. problème na nga Het is niet mijn sikoyo probleem. soki nga nabondeli te Als ik niet kufa bid, esa nini dan zal de dood aankomen. place nakobanga Maar ik kan bang zijn. nga bino Ik zei nee. lokola nzambe alobi Omdat God het zei, nga fona bondela moet ik bidden. nzambe oyo naobondela De God die ik alonga verbid, kufa om weg te halen. bebebi nzambe Want je weet God, azalaka toujours nzambe hij is altijd goed. oyebi bata mokili Mens van de wereld, baza limité die zei parce que nzambe irriteerd. moto asala bango Want God heeft hem gemaakt. mais nzambe oyo biso tonimela Maar de God die wij aza le geloven, créateur de créature is over donc alles. asala nyonso na nguya maloba na ye Hij heeft alles gemaakt. donc in cela veut woorden. dire aza na capacité ya kolongola eloko nyonso oyo alingi alongola En dat betekent hij heeft ook de kracht om mpe alles weg te aza na halen. capacité ya kotia eloko oyo alingi atia Hij heeft ook de kracht om iets te zetten wat hij wil. ebi tana obela Toen ik ziek werd, badokter bayebisinga po zei de dokter tegen mij, malgré to nabondelaki ook had ik gebed, babili ndenge oza hoe je nu zo bent. otike na il n'est temps vivre Je hebt 1 uur om te leven. liduso ape mesi kaka moke babi lokola mosapi lokola mosapi Je adem gewoon, het zit in Maar heb je dat het zin kleinste in die gat. okufa In 1 uur ben je dood. mais toyebi te tomeka Maar we weten niet, we gaan proberen. nga bibi bolobi Ik zei, oké, mais jullie kopesaka 2 zeggen, minutes maar geef me 2 minuten.
Nasimi mutu. Ik hield mijn hoofd vast. Nebisi nzambe. Ik zeg, God, Nzambe. God, Yuto kelanga. u heeft mij gecreëerd. Bango basuki. Hun zijn klaar. Yo nzambe nango suka. Maar u bent niet klaar. Bango balobi. Hun zeggen, Me yo nzambe nango lobi te. maar u heeft niet gezegd. Nebele omoko. Ik weet één ding. Soki yo lobi. Als u zegt, Malobo koloba. wat u Il faut zegt, changer malobo bato alobi. zal alles veranderen wat mensen Bébé zeggen. na bona regarder plus de 2 minutes. Ik ben er maar 2 minuten. Oyebi. Na kota koma. Weet je, ik zat in een Pendant 3 coma. jours. 3 dagen lang. Je comprends ba docteur basukaki. Want de dokters zijn waar klaar. Donc kufa yaki. Mijn dood was Et aan. telemi. Was Mais lang. à cause à kobondela. Maar door naar bidden Nzamba salini. met God. Alongoli yango. Hij heeft het weggehaald. Bibi tala. Nyonso ozomona na vie na yo. Alles wat je ziet in je leven. Oza na capacité Je hebt de kracht ya kolongola ngo om so het weg te bondeli. halen als je bidt. Tala totika ote tout ce qui est révélé condamné. Nee, laat voor dat gaan. Nzamba a révélé au danger. God laat je dat zien. Mais je ne sais pas la vie na yo. Dat is iets dat gaat gebeuren Mais in je yo suis leven. ngo Jij neemt kolamuke het sans effet. en je wordt Oza révélé za wakker condamné. en zegt klaar, het is gewoon Te niks. soki Nzamba a révélé ko tongo yo bango te. Als God je niks liet zien, dan zal Nzamba het lingi niet weten. oye bango God wil dat je po het wist bondela om te de bidden, façon qui ça nini. zodat Elongwa. het weg zou gaan. Amen. Amen. Yo monita ozomona likambo. Daarom als je iets ziet, Nzamba opermettre omona. God wil dat je het C'est que ziet. Nzamba opermettre omondela. Dus daarom wil God ook dat je gaat bidden. Kosa arrête ote sans effet. Denk niet van, oh nee. Yo kasi ndoko banga sans effet. Denk je dat de duivel Oui, daarvoor banga bang sans is? effet. Denk je dat de Malade dood banga bang sans is? effet, non. De ziekte ook niet. Mais banga ka kombo na Yesu. Je bent alleen bang voor de naam van Mais Jezus. soko bondelinge Als je bidt, na kombo na Yesu. In naam van Babiki Jezus. eh mutoyo deze persoon 2000 a passé moet oppassen. na Golgotha asaka na esprit na biso. Ba kina wa malem. Ze gaan gewoon weg. Amen. Amen. Soki esprit me ko ya. Als er geest komt, Yo ko banga te. dan hoef je niet bang te worden. Eza esprit. Het is een geest. Yo ko na Saint esprit. Jij hebt ook een heilige geest. Problème eza ni. De probleem is, Lokola eza esprit. omdat het een geest is, Babengo esprit de mort. dan heet de geest van Lokola mona dood. na kate. Omdat je niet kan zien. Biso pe toza Saint esprit. We hebben ook onze We mona geest, na kate. die we ook niet kunnen Oh, zien. le Saint-Esprit, Maar de heilige geest eza na nguya, heeft een kracht. likola esprit de mort. Heeft een kracht groter dan een Donc, geest. eko kanga ngo, Hij kan het esu vasthouden. yango, Het neemt het bwaki yango. en hij gooit het weer weg. Mais à condition, Maar een omonde conditie. na Nzambe, Je moet bidden. Nzambe asala. En God doet het. Lene nde ya thème moko très important, Wil je iets zeggen? na mukanda ya Ephésiens chapitre 5, verset 16. Efesius 5, verset 16. Efesius 5, nummer 16. Ndeko kotanga na komona Yesu. Als ik wat kan bidden naar Efesius. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Bible ebi boye, God zegt zo, tomilengela we moeten gaan trillen. pamba te Niet van zonder reden, ntango ekomi mabe. maar de tijd is slecht. Moto amilengelaka mpo na nini? De persoon die sterk Po eloko azolinga asala want van wat wij doen, asala yango malamu. om het goed te doen. Siko awa mpe totanga Hier wat we lezen, bibi tomilengela God zegt, we moeten ons laten trillen. po ete ntango ekomi mabe. Want de tijd is slecht. Bibi ta oyo tovivre De tijd waarin we eza leven, ta suka. is de laatste tijd. Après ta oyo tovivre De tijd waarin we eza ta mosusu leven, eza te. is er geen andere tijd. Siko na ta oyo tovivre De tijd die we nu esengeli leven, mutu nyonso acomprendre moet iedereen ke begrijpen. ta oyo tovivre De tijd waarin eza we ta mabe. leven, is een slechte tijd. Yesu aza na nzela. God is aan de weg. Yesu azoya God komt eraan. parce que ntango ekomi pene. Want de tijd is eraan. Oh, nzambe alobaki boye God zei zo, na mokolo na suka de einde, avant Yesu aya voordat Jezus aankomt, etomona bilembo. dan zien we allemaal So signalen. bilembo tomona De signalen die we gaan nyonso zien, nasaka Yesu azoya. bij dat Jezus Oh, aankomt. parmi basigne nyonso Al die oyo signalen nzambe aloba die God na zei mokanda Matthieu chapitre 24 in Matthäus, eza na signe moko te ntina na ekokisami te. is er geen één signaal die nog aangekomen is. Amen. Amen. soki otali mokili Als je naar de wereld kijkt, omonaki mokili ekomi na suka. dan zie je de wereld aan een eind. omona makambo mosusu ezalaki ya mabe ya kobombama Je ziet sommige dingen die mais slecht lezi so waren, kobombama te. nu gebeurt het niet meer. notala bafilme batindeli nga na Amérique Ik zie films die maar sturen van Amerika. basali estatue ya Satan. Ze hebben een standbeeld gemaakt van nde hem. tomona na libanda. We gewoon buiten Donc zien. moto akoko koadore Satan. Iemand kan gewoon de duivel aanbidden.
aza libre. Hij is vrij. Oh, makambo wana kala. En die dingen vroeger Ezaki makambo bom mama. was iets van dat je moest verbergen. Basala bisika badoanga Dat satana. werd allemaal plaatsgemaakt. Batu bayeba te. Dat mensen niet wisten. Mais lelo tozomona. Maar nu zien we Oh, ezaki ko bom wat mama. verbergde Ne ebimi na poisson. is nu uitgekomen. Donc c'est que mutu nyonso Dus elke persoon aza libre à adorer is Satan. nu vrij om de duivel aan te bidden. Oh, makambo tomona. Dingen die we nu zien, Ezolakisa keta ekomi na mabe. betekent dat de tijd slecht is. Yango moni na baeglise ekomi na baproblème. Daarom zie je kerken hebben problemen. Na bafamille ekomi na baproblème. Familie hebben problemen. Na bacamarade ekomi baproblème. Vrienden hebben problemen. Toluka me tokende wapi. We zoeken, maar waar moeten we naartoe? Tobombama wapi. Waar moeten we het verbergen? Ezala bisika mo te We tobombama. kunnen nergens meer Soki eza verbergen. na église na Nzambe te. Als dat ging, Yango moni Satan acomprendre ke daarom begrijpt de duivel. bana na Nzambe De kinderen van God base réfugie na kati ya église. hebben hem klaargemaakt in de kerk. Donc babombami na kati ya église. En verbergen zich in de kerk. Satan azola na bana na Nzambe na kati ya église. De duivel die Mpona volgt mijn kinderen in de komimisa kerk. bango na kati libanda église. Zodat ze hem uit de kerk komen. Parce que mwana na Nzambe Maar een kind van God, lingo comprendre. je moet begrijpen. Ta oto vivre De tijd waarin we nu ekomi na ta leven suka. is het einde. Oh na kati ya temps In deze tijd toza na heure. hebben we een uur. Na kati ya temps In een tijd toza na minute. hebben we een Et minuut. na kati ya temps In een et toza na tijd seconde. hebben we ook seconden. Parce que soki Nzambe alingi asala Als God iets aza wil posa doen, heure te, dan heeft hij geen aza tijd posa nodig. minute te, Geen aza posa minuten seconde en te. geen seconde. Soki Nzambe abe asala Als God zegt dat hij ata moet na iets doen, seconde ook al in een Akosa. seconde kan hij het doen. bebe tala makambo mabe nde ekomi na mokili. Mensen kijken naar de slechte dingen in de wereld. Ata kipede Ook al homoseksueel. ezaki akombama. Dat is ook verbergd. Mais lelo Maar nu, eza eloko soni te. niks meer. Mutu libanda miso ya bato Iedereen buiten. aza libre. Hij is vrij. Mwasi ya mwasi bapesa babizu. Vrouw en vrouw maken. Mibali en mibali. Man en man. Pourquoi? Waarom? Eza ta suka. Dat is het einde. Bibi nyonso ebombami osali. Alles wat verbergde, komt nu uit. Parce que tokomi na ntango suka We zijn aan het einde. eloko ekobombama eza te. En niks kan meer verbergd worden. Fo nyonso ebima na poisa Alles moet uitkomen. mpo maloba na Nzambe esali Zodat het wordt van God ekokisama. ook aankomt. Bibi soki totali mokili Als we naar de wereld gaan kijken, tokomprendre ke no mokili ebebi. iedereen zal begrijpen, de wereld is verpest. tozala place moko te na mokili tokoki tozala kimia. We staan nergens in de wereld waar je kan gaan. en Place rustig moko is. tozala kimia eza église ya Nzambe. De enige plek waar rustig is yango in de kerk. l'église ya Nzambe eza combati Daarom de kerk van God. parce que ezosauve baame. Want het beschermt mensen. Mais bato bazobosana Maar mensen vergeten één ding. mokolo l'église ozala enlevé Wanneer de kerk naar boven gaat, eza dent pour dent et pour un. Et mino na mino miso na miso. dan en tante, oog en oog. Amen. oyebi nini tofifre na mokili oyo De wereld waar we nu to na leven, ntan oyo tomona mwa kimia of het tijd waar die zin eza is parce que rustig, église eza het omdat de kerk er is. omoni priere na yo Je weet je, jouw gebeden, priere na nga mijn gebeden, esala ke alles doet kimia alles esala. dat er rust aankomt. Mais lokola yesu azoya Maar omdat God aankomt, kozwa l'église na ye je om zijn kerk te halen, ntango l'église oza enlevé wanneer de kerk naar boven gaat, na moment wana nde op dat moment, satana arenie dan komt de duivel uit. boluka évangile sife bomoni te Dan zoek je waar ze maar gaan we niet vinden. oyo ate biso esprit de mort Dat zie je. boluka papa jile Je zoekt papa Gilles. attention repentance Je kan het niet zien. baza te Ze zijn er niet. boluka paster mira Wat zegt Mira? ah papa Oh, papa. super otiki Je nga hebt me gelaten. akei Hij is weg. natikali parce que Waarom? na comprendre ta ya nzambe En te ik begreep dat bibe niet. so comprendre ta oyo toza te Als je niet begrijpt waar osala we makambo ya zijn, nzambe dan kan kolinga te moto abimisho na présence ya nzambe laat niet willen dat iemand je uit God laat. linga bato aboya yo me yokangama na nzambe na yo Hou ervan dat mensen jou laten, maar laat niet oyo na God. nzambe Want jij een God. na enlèvement Als je ozala dood lola gaat, dan zijn jullie in de hemel. me moninga na yo Maar jouw vriend, peut-être otika die blijft misschien beneden. mino na mino Met tanden en miso na tanden, miso ogen naar ogen. parce que temps ebebi Want de tijd is verpest. ata mwasi na yo Ook aan jouw vrouw, ata mobali na ook aan yo je man. ata bana na yo Of je eigen bapechote na kinderen. nzambe oyebi bebi boye Wat God zegt, boza mibale na mbeto je bent twee in bed. bokosani Eentje kan naar boven, bokosani eentje blijft beneden. ngo bari Wat betekent dat?
Mutuye moko menza pour le missionnaire. Iedereen is eigen. Donc mutu ngami bundela. Iedereen vecht voor zichzelf. Ta ekomi mabe. De tijd is O slecht. makamunye so Bible loba. Alles wat de Bijbel O zegt, makamunye so Bible loba. alles wat de Bijbel Et so zei, ça malatala ngo. gebeurt niet in de tijd. Sko ta auto komi. De tijd wat nu zijn, De satan suka. is het einde. Bebe, tango so fanda. Wanneer je zit, Tala ndenge oztam. kijk hoe je loopt. So ye so tala. Als je eerst naar me kijkt Est-ce en que komt, nga? Na kota. ga ik naar boven. Tomona batebele nzaba apparaître katama. Er zijn veel mensen, God praat Et in puis me. l'évangile est comme panzala partout. Nu is er bij À cause des iedereen réseaux precies. sociaux. Toujours batu so mona lali. Nzamba lobeli. Er zijn sommige mensen slapen en Azopesa God témoignage praat in hem. azolela. Hij geeft een testimoniatie en zit te huilen. Makamamoni. Dingen die hij Et ziet, ça le somo. doet hem pijn. Bemeli felo. God de heel. Kolinga ko tali felo. Ik wil dat je in hel gaat. Ngabela ngata ko tali felo. Ik wil ook niet. Kolinga te beleme. Je moet dat niet willen. Nola na motemo abi. Ik luister naar Abi gebed. niveau moto mona kala brikin. Brikin ko bana na Congo sa ba brikin. De niveau dat hij ziet dat mensen in Abi moto sa wana. de vuur die daar is. Ameka ko analyser ngo. Hij probeert te analyseren. Nali felo. Met de hel. Siko moto wana. Die Eza vuur chaque jour. is daar altijd. Siko bil me kina moto wana. Ga naar die heet. Naar vuur. Abi le moto ko sala tu sais validateur. To sentir en fumate. Mais moto ali felo. Maar de vuur van Ya hel libela na libela. is er altijd een Bibi erg. nzamba lingi wa lingi nga. God houdt van jou en Donc van mij. a préciser biso bakamuno sur la table. Hij probeert alles te processeren. Abi avant nga na ya. En voordat ik kom, Bomona. moet jullie alles Siko zien. lokola te koki. Dus omdat hij Mais van tozo mij mona biloko zien we zo. niet alles. Siko azo konebe ko loba. Hij gaat Na door het bana praten. oya lingi. De kinderen Azo die hij revele verhoudt. bango. Laat hem zien Koya na ye. hoe hij aankomt. Bebe toki maso wapi. Dus wij gaan eraan rennen. Toki ma wapi. Waar gaan we rennen? Tout ça peut soki maso te. We hebben nergens om te Je suis à vluchten. l'église en Zambé. Als er een kerk is. Parce que l'église en Zambé. Een kerk van God. Place il obi comme ça. Dat is waar alles is. Donc l'église en Zambé est préparée pour la côte à l'Ola. Het Donc verwijt alles. pendant l'église, Buiten de kerk Neza Kufa. is dood. Non, la namote, moi, je abi boye. Ik volg een testament. Abi église, mon côté, la mabele, ao. Er is geen enkele kerk hier op de grond. Vous êtes ensemble. Die is van God. Ok, nous pouvons avoir un problème. Je gaat zien en heeft geen problemen. Nous voyons l'église dans ma pata. Dans ma pata. Oh, boven. Où n'en est problème ça? Daar is geen probleem. A fond, le lomo. Hij heeft iets opengemaakt. Abi, que problème, ben, dans l'école. En de problemen staan Est-ce boven. que tu bien? Weet je dat? Problème, tout le monde en a assez. De problemen die Et beneden pendant zijn, l'école, begon boven. pour Satan a rejeté. Want de duivel Abandon problème dans l'école. begon alles boven. Tant va rejeter, Toen zij hem hebben weggestuurd. est-ce que tu as un problème dans l'école? Je zei de problemen boven, Elle a un problème dans ma belle. hij komt zijn probleem naar beneden. Je crois, le coup la biche tous en ma belle. Omdat wij hier op de grond zijn. Donc tous en personne qui va problème dans la Dus vie. wij kunnen nergens rennen. Né dans l'église en We Zambé. kunnen alleen naar de kerk. Tolo comme en Zambé. Daar horen we Et de ça qui problemen tolo van comme God. problème. Dat betekent dat de problemen La carte weggaan. église. In de kerk Tu me causes ça. kunnen ook gevechten zijn. Mais compréhension comme ça. Mais l'autre c'est très important. Maar wat belangrijk Donc is, comprendre que dat we begrijpen. Moutoua il y a quel problème. De persoon die met problemen Azana. heeft, wat is hij? Satan. De duivel. Le coup là hasard esprit. Omdat hij een geest Au is, monde a été. zie je hem niet. En compte à quatre langa. Hij komt in Non mij. ça la makamoko. En ik doe Au monde que dit. oui. Dat zie je. On va me passer mais on s'abonne. Waarom doet de Et pastoor puis on dit? s'abonne. Waarom deed Papa, hij dit? non, et ça y était. Donc, Et ça y Satan est. a s'incarné contre la Katina. De duivel is al in hem. Ce qu'on se comprend le temps tout ça. Als je dit deze tijd niet Pour begrijpt, autant, était monté dans Zambé. dan kijk je niet naar hem, dan kijk je naar God. Puis, mais tant que commis, De tijd dat we nu zijn, soit position. wees klaar. Na maman Zambé. Na pena soit position. Ik moet ook klaarstaan. Na makamon Zambé. Met dingen God. Yesu azoya unique makaka pour l'église na. Jezus komt alleen maar voor zijn kerk. Babi kutwa. Ze zeggen, Mukolo ya. als hij komt, Osuka na mapata. dan komt hij, blijft hij ook omhoog. De l'église osani. Dan pas komt de kerk omhoog. Et pourquoi okita mabele te? Weet je waarom hij naar beneden komt? Makamba sai na mabele. Van de dingen die hij deed.
essa est sous-monté. Hij heeft geen zonde gedaan. Maar ze hebben hem genomen. Ze hebben hem geslagen. In zijn eigen kleren. Ze hebben het gescheurd. Ze gingen voor vechten. Hij is niet daar. Hij is in leven. Gooi je spijkers in zijn handen. En zijn benen. Kijk als ze ons gaan... Draai om. Draai daar. Die vent daar. Maar hij liet het toe. Voor zijn kerk. Hij is ook niet daar. Hij liet ook dat ze hem een stekenkroon. Maar alles wat hij deed, hij deed voor jou en mij. Hij wil dat jij en ik zo leven. Hij ging naar boven. Hij gaat ook terug. Maar wanneer hij terugkomt, gaat hij blijven bij de hemel. Want wij van hem zijn. Hij neemt ons omhoog. Hij blijft met hem omhoog. Maar in deze tijd, jij gaat naar boven. Ik ga naar boven. Als je deze tijd niet begrijpt, ik ook niet. Dan tijd. Dat is geen tijd. Amen. Amen. We zeggen in Frans. Après l'état, c'est pas l'état. Na de tijd is er geen tijd. We zien, we hebben een tijd. We hebben een afspraak. We zeggen de afspraak is om 12 uur. Jij komt om 1 uur. Dan gaan ze niet uitnemen. Wat doen ze dan? Een andere tijd. Pourquoi? Waarom? Après l'état, want na een tijd is er geen tijd. De tijd die God precies gemaakt. Dat is de tijd dat we nu weten. Kijk naar deze tijd dat we nu zijn. Niks is verbergd. Niemand verbergt zich. Het moet toch gebeuren, want het is tijd. Maar de kerk van God, wij moeten ons klaarmaken in deze tijden. God zegt omdat er is te veel beweging. We willen. Waarom gaat het naar beneden? Of als de slechte beweging gaat, de liefde beneden, dan komt het naar boven. Dan zien we ook in de kerk. Dan gaan we mensen vergiftigen. Als iemand er hart af verpest is, of iemand vermoord is niet bang, of dezelfde vermoord is niet bang, om iemand pijn te doen is niet bang. Want als iemand voor iemand houdt in zijn hart, om iemand pijn te doen, bij zijn pijn met, gaat hij aankijken. Of heeft hij met pijn gedaan.